Rasta di tayo. Saya Rasta. Ja. Hij is nou Rasta met massa zodat in de commando just zelfs Batista. Lekker die pissen zijn commando de. Het jump met de luxe zou hoi. Hij is aan de night. Ik hou hem voorbij. Ik laat hem zijn moedje naar mij. Laat ik kom door aan bij. Lekker die pissen zijn commando yo. Kijk aan mijn villa. Ik zal het aan swipe. Ik zal het omtrek. Ik is die beste. Lekker de broer. Support met sister. Als het ook ik en ook ik aan die vlak en die skag. Mijn broer en ik kan nog geen rip. Ik ga vat maar een dag. Daar zijn muziek en bug. Hoor je glas. Zijn lekker zijn nut. Kom er nog inschrijf samen die dagen. Hij vallen naar uit. Ik is die beste. Mijn broer en ik. Druk aan mijn lyrics. Mijn broer en ik kom aan het yo. Kijk aan mijn verse, mijn broer en ik kom aan het yo. Lekker ik en zijn beats hebben kusten. Lekker de man en ik zal het reverse. Lekker de beats ik kom aan het top in die game. Gisteren begin, sta maar hij kies in die fame. Hij praat aan mijn 6 jaar. Ze moet wacht, mijn broer gaat slapen. Zij lijkt zo'n aap, maar niet als hij slaapt. Lekker die beste, ik kom aan het yo. Lekker ik sta samen, kan dat je stap. Ik en zijn broer en ze wacht voor een figure. Lekker de man en ik moet zo'n tielen. Ik en zijn broer en ik is zo'n minder. Ruk ik jouw broer en ik ruk jullie zielen. Ik en zijn broer en ik is aan die beste. Mensen kijken zo maar uit willen feesten. Ik en zijn broer en die beste. Rippen, ik is een broer en ik zag nou een different plekken, doen ik het lekker. Mensen kijken maar uit willen venster, doen het zoals gasten, kom aan die pad. Die mensen schreeuwen mijn muster, lekker te bitch en ik zag ook een jazz op funeral, horst en buster. Ze komen aan de deur, lekker te broer, de zak op je dak, zet ik op het dak. Dat is mijn turn. Ik kom maar bieten. Dat is wit. Hij wil kunnen. As one minute, ja. Rip maar op. Fucking zijn moet dan met de zee van ik zal je kill bro. Je pussy is een veel bro. Die iets aan zijn wassie bro. Ik heb dan nog geen dag gewacht voor hij kies bro. Kan wat ik heet het magazijn de strippers bij het aan mijn flex bro. Ik is aan de home met mijn broer. Ze moet relax bro. Dat gaat in mijn brain. Ik is aan zes ik moet relax bro. Meten is aan skangaga. Daar is aan nou skangaga. Julie is aan skangaga. Nou ik is aan nou fucking nou. Mini pela bro. Gaat dan kijken.